nu op het strand. We waren net daar beneden, maar het kwam zoveel zand op onze auto, op onze ogen. Dat is niet normaal. Hé Max, het is hier beter hè? En loopt nu door de gras. Wow! Kom maar daar, dan ga je zitten. Dan ga je rijden. Dan kunnen we een appel eten.